gek kan je wezen van Friese kinderen. Ja, ik ben mijn hele leven geweest. Maar ja, had je dan ik nog treffen dat je mooie hinders onder je hoede hebben. Kijk, als ik Ulke altijd hand heb. En dat het nou weer gewoon terug gaat. Maar Jelte en mooi Patrick. Als je dat dan hebben in bezit, ja dan. Ja, dat je passie is. Ja, hoe moet ik hem dan lezen dat dat mijn passie is? Dat doet me een heel soort hinders. Nou, dat is mijn passie. Ik kan altijd wel bij mijn hinders omgaan. Als er iets is en je komt thuis en je gaat even naar je hinderhak. Kan nou weer een mooi vuiltje in het hak zetten. Nou, dan shokt dat vuiltje weer even. Nou, ben ik een paar dagen op vakantie geweest. En we komen thuis. Nou, dan ga ik eerst maar even naar de hinders staan. Nou, dan denk ik, het is hier eigenlijk thuis nog mooier dan dat je daar in Limburg op vakantie bent. Dat is heel apart. Is dat, hè? De competitie, nou, dat is bij ons de jongelingenrubriek. Of de mensen, ja, de jonge hinders tot de maar size hier aan mij maaien. Dus elke keer dan beginnen we onderling weer en dan een beetje uittasten van wat voor hinder heeft in de competitie en do. Maar ja, men wil het eigenlijk van mijn kinderen nou net weten. Maar ja, zo heb ik dit hier. Ik heb weer Isaacs in het vuur. Eigenlijk zwaar. En ik zeg al te volle. Eigenlijk kan ik er niks voor zeggen. Ik moet de concurrentie verrassen op het concoursveld. Want dat ik het nou zeg, ik kan er eigenlijk niks voor zeggen hoe ik het zeggen moet. Maar ze moeten eigenlijk niks weten. En laat ze maar komen. Zo, dan heb ik het liefst. Dan kan ik het winnen, snap je hoor. Maar ja, het is altijd spannend onder elkaar nou. Ik geef van die horen niks. Ze willen mij niks vertellen. Dus. Maar er komt een tipje van de sluier, komt nooit hier op rijden. Maar dit is al een troefje voor zelf die het dan van de sjees kent. Hij heeft een geweldige achterhand. En hij is lekker los. Maar we zullen het dek even houden. Maar. Dan laat ik hem wel even los daar draven. Nou, is er mooi of is er mooi?